Traditiegetrouw wordt in de weken van Hemelveert altijd de Kuieralversterdentocht gehouden. Vanwege de coronamaatregels kon de organisatie de tocht dit jaar net organiseren, maar echte kuierders binnen net zien te houden. Op eigen gelegenheid binnen deze week doch zijn tal bij de Alversterden Delwest. Een pad van haar kwam van de moer weer in Ljouwtongen. Die hebben 2 jaar voor oefenen. We hebben 2 keer in januari weer oefenen. En voor die jaar zijn we het net trouw, maar nu zetten we toch trouw. Want ja, ons oefenen we van niks. Oh ja. En elke keer weer we een jaar ouder. Hè? En dus dan gaan we zelf op het Alroes. We hadden de route onvregen en we gaan ervoor. Wij gaan daar smokkelen. Wij zijn mensjes begonnen, mensjes tienjes. En dan wens je rust daarnaam en dan houden we tongetje vreet en joorders. Ja. Maar we hadden diep respect voor de mensen die die 4 dagen achter elkaar rennen. Alles is gewoon. Dat hier ik net kind. Zonder EHBO, catering of begeleiding, de familie vond het zo'n prestatie dat ze speciale oversterdenkruisjes maken ha. Ja, zeker. Mijn zoon, ik zei ja, als we hem toch rennen, we krijgen er net meer de 11 sterren. Dat zit er net in. Maar mijn zoon had ze maken. En een onvergetelijke tocht nog. Ja. Echt geweldig. Ik vind het jong geweldig. Hij en dochter roen net al innig bij de Alversterdendel. Ze bezochten ook alle Alverfonteinen. Dat zien we van tevoren betacht. De jaren dat je betacht. Zo, dan hebben we bij elke fontein op een foto. En die zetten we morgen op Facebook. Oh ja. Zo, dan gaan we op dag echt weg. Ja, we kunnen naambordjes deel zetten. Maar ja, de fontein is natuurlijk het mooiste. Ja. Dan hebben we nog wel meer kuieren als de reguliere Alversterden. Nou, dan moesten we wel een beetje langer. Ja, klopt.